Hier ze even heegestoom, hier ze middels met getoon. Wacht maar af, dan merk ze het vanzelf. De Kwante Diekzek en de Breurkes uit Panningen staan in de LVK-finale. De 20 finalisten werden zondagmiddag bekendgemaakt. In Café Momus werd er vol spanning afgewacht door de 3 Panningse inzendingen. Een paar jaar geleden kwamen ze echt langs. Hè? Toen kwamen ze met cameraploegen binnengevallen. En dan zit ze er nog bij, zit ze er nog niet bij. En dan huurt ze op een gegeven moment dat ze aangeven van hey, waar rie je nou heen? En denk ze, hey, dat is bij ons in de buurt. En dan was ze natuurlijk de enige van Panningen. Maar nu zit ze met z'n drieën. Dus is ze dat, nou is, ja, voor wem gaan ze daar binnenvallen? En als ze binnenkomen, en ze komen hier zeker binnen, 100% zeker. Want ik heb een heel hoge pet op. Nou, we hebben zelf ook een topnummer, vind ik echt. En 3 keer niks ook, met de Kwante Diekzek. Lekker vrolijk nummer ook. Dus voor een van de 3 zeker. Echt nagelbiet en we zitten met z'n allen wel de hele dag een beetje te bibberen. Maar ja, we hopen dat het goed komt en ja, er is niks, geen piel op te trekken. Kijk, als ze voor 11 kamermeiders wil op dat podium, dat is het hoogste podium, het grootste podium waar ze op kunnen staan. Ja, dan spring ik in gaten naar loog en dan is het, ja, dan wil ze staan. Ik denk dat we een goede kans maken. We hebben echt ook veel meer reacties dan vorig jaar. Maar het is misschien ook logisch dat we er vorig jaar al ingestoken hebben. Maar dat is wat ik net zeg, dat is het verrooielijke. Als ze zoveel goede reacties krijgt, dan ga je er zelf een beetje in geloven. En als het dan dadelijk tegenvalt, ja, dan is het extra zo. Maar ja, er zijn zoveel goede liedjes, dan mogen er maar 20 door. Het verlossende telefoontje kwam snel voor de Breurkes. Het wordt de 8e finale voor de broers Lutgard en René. Met de Limburgse lente, geschreven door Robert Jansen en Mark van Mullenkom. Oh, dat is wel fijn. Mijn neerslag stopt bijna hoor. Ja, dat was er wel, ja, dat was er wel staan. Ik zag je naar de razel op erbij en toen het telefoontje kwam of niet? Ja, we wisten dat we bebeld kosten weer. En toen vulde ik de telefoon en denk, oh ja, dat zien ze. Geweldig, echt super. En welke plaats mogen we gewoon vervullen? 19e, dus ja, eindelijk. Dus dat is op zich... Ja, dat is fijn. Fijn op het einde. Dan zien ze al wat, hebben ze wat gedronken, dus kunnen ze met jonkelen. Ja. En dan nog hopen, en dat hoop ik echt, we zitten hier nog met 3 keer niks en we zitten hier nog met de Kwante Diekzek, dat ze nog niet gaan bellen. Maar dat gaan ze nog niet doen. Ons vriendschap die groeit, de liefde die bloeit. Lang leven de Limburgse lente. Vol schone momenten, 2 dagen en stuk. Hey, vieren weer samen, vastelovensgeluk. Voor schrijver van Mullenkom staan er 2 nummers van hem in de finale. Naast Van de Breurkes ook van Prüfmar. En daarmee komt hij met 26 nummers ooit in de LVK-finale op een 3e plek na Gustijne en Bas Keltjes uit Neer. Ja, dat is fantastisch. Dit is de ergste dag. Hè? De liedjes maken is leuk, maar nou die 2 oren, dat is verschrikkelijk. En nou is hij wel heel vroeg voorbij gekomen met de Breurkes en met Prüfmar. Dus ik ben helemaal zen en blij. Ik kan er weer tegen vandaag. Nog meer feest in Kapel, want ook de Kwante Diekzek staan in de LVK-finale. Rob Kumhoff schreef het nummer Het Vastelovensapparaat. Het was spannend, maar goed. Ik was super blij dat we erbij zien. Wat ging er door Geer? Ja, plezier. Dat is zo'n ondraaglijke spanning als ze daar gewoon zit af te wachten. En nou, die laatste die daar nog gebeld moeten worden, ja, dat is gewoon kut. Echt niet leuk. Maar als ze dan bij zit, dan explodeert dat in één keer. Ja. Jij zou hem al weglopen of niet in de boete? Ja, wij pakten de telefoon op. En iedereen minder erachteraan te lopen, ja. En uiteindelijk wij er niet meer echt op getild, want toen ben je avond tellen, toen ben je nummers aan tellen. Maar uiteindelijk hebben we het toch gehaald en dat is super vet om dat met 10 kameruit te doen. Ja, echt super vet. Als het vastelovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam te dijen. De ganse meute kunt buitenloos op stoom, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als het vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zonmachine, geen wind te waaien. Het vlucht geen genie, hij krijgt ze gratis en voor niks, eindeloze energie. Over nummer gesproken, op welke plaats moet je beginnen? Ja, we mogen als eerste, dus dat is ideaal. Want dan, dan kunnen we lekker gaan drinken. En beginnen even helemaal soepel in de heupjes. Dan kan iedereen ook onthouden wat de bedoeling is. Dus ja, heel fijn. Ja. Het chicste vind ik om aan de zijkant te staan.
En als ik dan de ganse zaal plat zit gewoon, ja, dat is mijn kick van het liedjes maken. Ja, daar geniet ik van. De finale is op Valentijnsdag 14 februari om 8 uur in de Weerstand in Roermond. Dat is het voormalige Philipsterrein. Ja, echt het eerste.